Ik ben dood. Nu al. Al een tijdje. Holy fuck, hoe lang duurt die laatste kilometer? Ik dacht na 4 kilometer oprecht al, shit, als dit zo lang gaat blijven doorrennen, dan ga ik echt nog heel hard afzien. Goedemorgen iedereen, ik ga vandaag een halve marathon trailwedstrijd lopen. Fijn dat jullie hier zijn, vergeet zeker niet even te liken, vergeet zeker niet even te abonneren. Ik ben klaargemaakt, ik heb alles aan. Dit zijn wel gewoon even kleren om naar daar te gaan. Hieronder zit mijn racekit. Ik heb alles mee denk ik, speltjes voor mijn nummer op te spelden. Ik heb mijn petje mee om aan te doen. Ik heb genoeg drinken mee, ik heb mijn trailrunning vest mee. Hier heb ik mijn dingen in met 60 gram koolhydraten in, dus wel redelijk wat, 60 gram suiker. Ik heb gemerkt dat mijn lichaam daar het beste op reageert. Sportdrank ook, maar dat is super duur, dus ik heb gewoon een suiker gepakt. En dat werkt even goed, want ja, koolhydraten zijn koolhydraten, dus een pakje suiker, basically. En dan heb ik hier nog een busje met 40 gram suikers voor een beetje nu, voor de wedstrijd nog en voor na de wedstrijd. Dan heb ik ook nog energy bars mee, die van de Decathlon die ik altijd gebruik. Om er ook bij. En ja, let's go. Misschien is het geluid toch beter via mijn telefoon. Je weet nooit. Ik ga mijn autofocus aanzetten. Normaal zou dat goed moeten zijn. Het gewoon freestylen zal wel in orde zijn. Nee, ik ga toch even kijken. Oké, dag iedereen. Fijn dat jullie er zijn. Ik heb deze zondag, of afgelopen zondag eerlijk gezegd, een halve marathon trailwedstrijd gelopen. Dat was mijn allereerste keer ooit dat ik een halve marathon, of een trailwedstrijd liep eigenlijk. Een halve marathonwedstrijd heb ik wel gedaan. Eerste keer dat ik een trailwedstrijd liep. Jullie gaan nu misschien zeggen, Loran, je liegt. De afgelopen vlog van de wedstrijd in Aalst was ook een trailwedstrijd. Klopt, maar als ik het vergelijk met het parcours dat we nu hebben gehad, dan was dat echt geen trailwedstrijd, want daar heb ik letterlijk een pb gelopen op mijn 10 kilometer. En dat zou in de omstandigheden dat het afgelopen zondag was, dat zou nooit gelukt zijn. Dus we gaan even praten over hoe dat de wedstrijd is gegaan. Veel plezier en like en sub even als je dat nog niet hebt gedaan. Zou me echt helpen. Apprecieer ik enorm. Wil zeggen dat je de video's leuk vindt die ik maak. Dat je beseft dat ik hier heel veel moeite in steek. Dus we gaan even daarover praten. Voor de oplettende kijker, ik heb inderdaad even een ander kapsel. Dat klopt, ik ben vandaag naar de kapper geweest. Vandaag moet de vlog online komen, dus ben een beetje laat met het praten. Want het is de enige dag dat goed weer is, dat het niet regent en dat ik s'avonds nu even kan opnemen nu dat het nog licht is. Dus voilà, daarom. Ik heb besloten om deze wedstrijd te lopen en niet de wedstrijd volgende week, want volgende week is er ook een wedstrijd in Gentbrugge, ook een halve marathon op de weg dan. Maar ik heb besloten om de wedstrijd nu te lopen en volgende week gewoon nog een deftige duurtraining te doen, omdat ik heb gemerkt de vorige keer dat ik een marathon heb gelopen dat ik heel goed had gereageerd op de laatste duurtraining en die was ongeveer ook 2 weken voor de volledige marathon. Dus ik ben van plan om deze week in plaats van een wedstrijd te lopen nog een lange duurtraining erin te steken en ja, redelijk goed te taperen. Deze zondag heb ik namelijk een duurloop van 1 uur rustig in zone 2 en dan een uur in zone 3, dus dat marathon pace aan 5 minuten kilometer. Ik ga daarna nog een half uurtje rustig lopen zodat ik toch 2 uur en half heb, dat ik toch wel dicht tegen die 27 kilometer aan zit. Ik denk dat ik daar meer aan ga hebben dan dat ik een wedstrijd zou lopen op zaterdag, denk ik dat is, of op zondag, maakt niet uit. Maar ik heb gekozen voor de trailwedstrijd 1 omdat de eerste keer is dat ik een trailwedstrijd zou kunnen doen en 2 omdat 3 weken ervoor was en dat was gewoon de intensiteit te testen, de benen nog eens te testen, hoe dat voelde. En stel dat er iets niet goed was ofzo, dan zou ik nog een weekje meer speling hebben om daarop even te focussen. Maar ook qua training recupereer ik beter dan van een wedstrijd. Ik voel nu nog steeds wel een klein beetje in mijn benen dat ik de wedstrijd heb gelopen. En ik denk dat dan iets te risky is, ook qua blessures. Als ik nu nog een halve marathon wedstrijd zou lopen, 2 weken voor de marathon. Dus daarom heb ik gekozen voor 3 weken ervoor. Misschien is dat dom, vinden jullie dat dom? Maar dat is iets wat ik weet dat voor mezelf gaat werken. En, allez, of toch hoop dat gaat werken. We gaan dat wel zien op de marathon, hoe dat ik mij voel. Maar het was leuk om een keer een trailwedstrijd te lopen. Een keer iets anders dan wat ik normaal doe. En ook een keer jullie daarin mee te nemen. Ik heb gekozen onder andere voor de trailwedstrijd omdat het in Gentbrugge was en het, ja, ik had trailrunningschoenen gekocht onlangs en ik dacht ik wil een keer een trailrunningwedstrijd lopen, een keer iets compleet anders en ik wist eigenlijk totaal niet wat ik moest verwachten. Als voorbereiding dacht ik eerlijk gezegd dat ik heel dicht bij mijn halve marathon pb tijd zou kunnen komen omdat ik nog nooit, zeker qua lange afstanden, in de vorm ben geweest die ik nu ben geweest. We gaan op het einde van de video kijken even over mijn statistieken hebben en daarin gaat je ook zien, ik heb nog nooit zo lang dat kunnen doen eigenlijk, eerlijk gezegd. Ik was dus eigenlijk van plan voor de halve marathon trail, voor deze wedstrijd dus, was ik eigenlijk van plan om rond mijn pb-tijd te lopen. Dat was ongeveer 4,45 per kilometer en ik hoopte ongeveer om 1 uur 40 binnen te zijn. Mijn pb op de halve marathon is 1 uur 38. Dat is 4 minuten 40 per kilometer gemiddeld ongeveer. Maar dat was op het einde
van een halve Ironman. Ik dacht, als ik nu alleen een loopwedstrijd doe, alleen een halve marathon, ja, dan moet ik toch wel sneller lopen dan op die halve Ironman. Dat dacht ik. Het probleem was, de afgelopen weken, maanden eigenlijk zelfs, heeft het bijna alleen maar geregend hier in België, waardoor dat alles super drassig was. Er was super veel modder, super veel regen. Het was gewoon echt een brutaal parcours, maar echt wel super mooi. Het heeft dus super veel geregend en de afgelopen trainingen heb ik mezelf ook wel, ik ga niet moeten zeggen opladen, want ik wil wel mijn best doen op de marathon. Maar ik heb mezelf toch wel af en toe moeten pushen om te gaan trainen, omdat echt gewoon, ik bedoel, je komt 's avonds thuis van je stage nu in mijn geval, of van school kom je thuis. En het is gewoon donker, omdat het bewolkt is en het regent en het is koud en je moet je daar zelf even doorpushen. Dat is uiteindelijk dan gelukt. Dus ik hoopte gewoon een decent tijd te lopen. Allee, maar dat was dus de reden waarom dat zoveel of zo drassig was. Als je nu even rond mij kijkt, zie je hier ook super drassig. Normaal die paadjes, als het gewoon droog is, ja, dat is gewoon stoffig. Maar nu plakt alles, alles is slijk en dat is wel echt super lastig. Ik had dus in mijn hoofd 1 uur 40, maar toen als ik het parcours op mijn Garmin zette, zag ik dat parcours 19,6 kilometer was. En ik dacht, oeh, dat is wel jammer, want op mijn Strava gaat het dan niet mooi staan als een pb-tijd. Ik was aan de start en iemand, een kijker trouwens, shout-out naar u, Bas was zijn naam denk ik. Bas die zei tegen mij dat parcours een lusje extra had gekregen dan de route die erop stond. Dus dat ongeveer wel aan 21 kilometer zou komen. Dus ik had mezelf er al wel mentaal op voorbereid van oké, het gaat toch 21 kilometer zijn en niet 19,6. Dus ik dacht oké, we gaan temporiseren, Laura, niet overdrijven. Een halve marathon is langer dan dat je denkt. Een uur 40 is echt lang. Maar ja, ik ben ik. Dus ik start van voor aan de start en we hebt zo'n soort van trechter en dan gaat je naar links over een brugje en dan over het brugje hadden de mat, de timing mat zeg maar, en dan begon je tijd eigenlijk te lopen, je officiële tijd. Maar even op de Strava, ik zie mensen met de voet verschoenen, waarom toch? Over het brugje naar links aan het tentje, liggen was de mat met het rode tentje. Let's go! En we zijn begonnen. En ik ben eigenlijk er direct in gevlogen. Ja, mensen rond u beginnen snel te lopen. Ik wou ook snel lopen. Ik dacht, ja, ik ga hier een pb lopen. Dus ik begin al aan mijn tempo te lopen. Dat ik wou, hè. Iets sneller zelfs. Ik begon 4:30 te lopen door de bossen. En ik dacht, shit, ik voel me goed. Nice. Maar dan waren er letterlijk, denk de eerste 2 kilometer of zo al, was er al een gigantische plas waar dat je over moest. En op dat moment besefte ik me wel, ja, dat gaat hier een lastige wedstrijd worden. Misschien iets temporiseren. Dus ik kwam op straat, ik begon mijn tempo te lopen. Ik denk 4:50, 5 minuten kilometer ongeveer. Maar ja, ik bedoel, ik wil de marathon wel lopen aan 4:58 per kilometer. Dus ik dacht, ja, op de rechte stukken, op de asfaltstukken, moet ik sowieso wel 5 minuten kilometer kunnen lopen. Ik moet mij inhouden, want 21 kilometer is langer dan dat je denkt. Dus zo gezegd, zo gedaan. Op de asfaltstukken loop ik mijn tempo, maar ja, na een paar kilometer voel ik al gewoon direct dat mijn benen redelijk vol aan het lopen zijn op de stukken offroad. Ja, ik ben niet de specialist, trailspecialist. Mensen waren mij al aan het voorbijsteken, die ik al had voorbijgestoken in het begin op de asfalt. Maar 90% van het parcours was offroad. Dus mensen begonnen mij al terug voorbij te steken, die ik had voorbijgestoken. En het was echt heel lastig. Ik dacht al, shit, als dit zo lang gaat blijven doorgaan, dan ga ik echt nog heel hard afzien. Ja, ik was heel hard aan het afzien. Heel de tijd eigenlijk. Nog proberen filmen en zo om te tonen hoe lastig dat was. Heel veel stukken. Letterlijk dat er gewoon water op het parcours lag. Gewoon dat je met je voeten in de modder stapt en je denkt, ja, dat valt wel mee. Maar dat gewoon tot je knieën dat je in het water zat. Gestoord. Echt crazy. Dus ja, je blijft lopen. Maar dat is gewoon zo'n uitputtingsslag. Je ziet op je
horloge 5 minuten 30 de kilometer staan en denk kut. Dus je probeert dan op de andere rechter normalere stukken wat sneller te lopen. Dat lukte dan op zich wel. Op de rechtere stukken kon ik wel nog redelijk goed mijn tempo houden. Heb ik wel nog redelijk sneller kunnen lopen aan 4,40, 4,50 per kilometer. Telkens probeerde ik wel nog wat te lopen. Gewoon om ervoor te zorgen dat ik toch zeker dat tempo kan lopen, ook op de marathon. En ik merkte als ik dat tempo liep, iets sneller dan op de marathon, dan dat ik wil lopen op de marathon, ik merkte dat mijn hartslag zelf zakte. Want ik denk in de eerste 3 kilometer zat ik al aan hartslag 180. Mijn maximum hartslag is 196. En het is niet de bedoeling dat je in een halve marathonwedstrijd je max hartslag kunt halen. En zeker niet in het begin. Als je dat kunt halen naar het einde toe, wil zeggen dat je misschien iets te rustig bent geweest. Maar de bedoeling is dat je je hartslag op een redelijk steady tempo kunt houden. En ik wou eigenlijk rond de 165 zitten. Omdat ik weet dat is mijn zone 3. Maar ik had wel redelijk veel threshold gedaan. Dus ik wist eigenlijk niet echt goed wat ik moest houden. Dus ik hoopte rond de 165, 170 te houden, gemiddeld. Maar ja, ik bedoel, als je in het begin al aan 180 zit en je begint wat te filmen, ja, heel moeilijk om je hartslag dan nog naar beneden te houden. Dus dat was echt pittig. Tot mijn knieën in het water. Oké, het is lastiger dan ik dacht. Ik moet een beetje temporiseren. De finish is nog ver. Hoe meer ik aan het lopen was, hoe lastiger dat was. Op een duur kom ik, ja, word ingehaald. Je gaat door zo poortjes en zo. Een heel lastig parcours waar dat ik echt aan het afzien was. Mijn doel was qua nutrition om het half uur een energy bar te eten. Ik vind gelletjes heel vies, maar ik heb onlangs aangeraden gekregen dat Sis Beta Fuel of zo heel lekker is. Of heel lekker, dat toch wel te vreten is. Maar ik heb momenteel de energy bars van de Decathlon. En daar vind ik op zich wel nog wel lekker. Maar ja, als je je hartslag zo hoog hebt, is het wel redelijk moeilijk om te eten. Dus ik had geaimd op ongeveer 80 gram koolhydraten, 90 gram koolhydraten per uur. Oh. 6,5 gedaan. 32 minuutjes bezig. Oh. Ik heb mijn eerste bar gegeten. Dit is echt zo zwaar. En ik had dat gedaan met 25 gram koolhydraten in zo'n energy bar per half uur. Dan heb je, als je er 2 eet per uur, dan heb je 50 gram koolhydraten. En de halve en ik had gerekend op ongeveer 1 uur 40 of zo. Dus ik heb 3 bars meegenomen voor na een half uur en na een uur en na een anderhalf uur. En dan had ik nog mijn flesje water met pure suiker had ik erin gedaan. Ik weet, dat is niet zo goed. Ik moet nog sportpoeder kopen. Ik heb er nu gewoon pure suiker in gedaan, dus 50 gram suiker in mijn flesje. En dat zou ik drinken gedurende de hele wedstrijd. En ik had dan uitgerekend met 3 bars, zou ik ongeveer wel aan die 90 gram moeten kunnen komen. 60 plus 140 gedeeld door 1,5 is toch ongeveer 90, denk ik. Dus ik had daarop gerekend. Na een half uur had ik dus mijn eerste bar opgegeten, gelopen. Acht kilometer. Nog 13 te gaan. Het is redelijk zwaar aan de kuiten. Ik merk wel dat ik op het asfalt en op de onderhoudstukken goed kan recupereren. Maar het is de eerste keer dat ik trail doe, dus het is echt pittig. Holy fuck. Bij 12 kilometer, dus was ik al over de helft. Maar op de helft dacht ik echt van shit, ik moet nog een keer lopen wat ik nu al heb gedaan. En als dat nog eens zo lastig gaat worden, dan gaat dat echt pittig zijn. Gelukkig waren er sommige stroken waar ik dus mijn tempo kon houden, gelijk dat ik zei. En daar kon ik wel gewoon nog even recupereren, mezelf herzetten. En daar kon ik telkens weer naar het groepje voor mij lopen. Ik heb bijna heel de wedstrijd een soort van solo gelopen. Met één persoon zo wat in het vizier. 13 kilometer gedaan. Wat doe ik? Wat doe ik mezelf aan?
We wisselden zo wat af van plaats. Zo, ik haalde hem in op de rechterstukken, hij haalde mij in op de trailstukken. En dat bleef zo wat doorgaan. Ja, op een bepaald moment was er zelfs, ik denk na iets van de helft, was er zo'n diepe plas. De man met wie dat ik dus aan het afwisselen was, die sprong letterlijk met zijn voet in het water. En die was gevallen omdat die plas zo diep was. En die zei, het is hier diep. En ik zei, ja, ik had gemerkt. Dus ik had rustig erover gestapt. Mijn hartslag ging uiteindelijk na de helft. Want ja, ik zat wel de hele tijd in threshold. Ik wist niet dat ik dat zo lang zou kunnen volhouden. Maar daarna was mijn hartslag wel redelijk aan het zakken naar iets onder de 170. Dus dat was wel nice. En dan wist ik van, oké, dit tempo voelt kut aan en lastig aan. Maar ik kan het wel volhouden. En dat heb ik dan ook gedaan. Op een bepaald moment was er het laatste stuk. Ik denk vanaf kilometer 15 of zo tot, ik weet niet precies, van buiten 15 tot 17 of zo, had je een stuk op zo'n veld, een beetje zoals dat daar, waar je door moest lopen, een koeienveld. En dat was zo drassig en het was gelijk of ik gewoon tegen werd gehouden. Dat was zo vervelend. Het is leuk, maar ik heb me echt overschat in het begin. En nu draai ik erop. Ik wilde mijn tempo lopen, maar je ziet zo 5.15 op je horloge staan, 5.30. En je zit echt tot afzien aan hartslag 175. En dat was zo pittig. Dus ja, dat was wel een beetje vervelend. Maar daardoor ook doorgepusht, terug die persoon ingehaald. En dan wist ik van oké, dat zijn hier de laatste paar kilometers. We komen hier terug op het asfalt. En dan dacht ik oké, Loran, nu gaan we blijven pushen. Nu gaan we blijven gaan en nu gaan we gewoon afzien. Dus ik bleef gewoon even doorpushen. Uiteindelijk ja, bleef die asfalt nog wel redelijk lang duren. En ik heb gewoon doorgelopen en mijn tempo gelopen. En ik keek naar mijn horloge en ik dacht oké, 4.40, 4.50 per kilometer aan het lopen. 5 minuten per kilometer ongeveer, mijn marathon pace. En mijn hartslag zit perfect eigenlijk aan de hartslag dat ik ook voor de marathon wil lopen. Dus ik dacht oké, top. Dat is hier goed. 18 kilometer, we zijn er bijna. Ik begon wel wat steken te krijgen, dus ik dacht oké, mijn koolhydraten redelijk hoog, dus gewoon door je buik ademen. Dus ik was op mijn ademhaling aan het letten en ik kon de steken gelijk wel wat onder controle houden. Dus dat gaf mij wel vertrouwen dat ik voor de marathon, als ik zo'n steken zou hebben, dat ik dat ook wel onder controle zou kunnen houden. Dus die man had ik dan ingehaald en dan dacht ik van, ik wil me niet nog een keer laten inhalen door die man. Dus dan ben ik gewoon tempo blijven lopen en op een bepaald moment voelde ik gelijk zo bijna een kotske opkomen. En dat was nadat ik een bordje had gezien van laatste kilometer. Ik zag een bordje laatste kilometer. Dat is inderdaad iets minder dan. Oké, let's go. Vanaf ik dat bordje zag en ik keek naar mijn horloge, dacht ik van, oh, het gaat hier toch 19,6 kilometer zijn. Na 18,6 kilometer dacht ik van, oké, als nu nog 1 kilometer is, dan kan ik nog wel even pushen. Dus ik heb even gepusht nog door. Ik had bijna mijn volledige drink opgedronken. Ik had mijn derde barretje niet meer gegeten, omdat ik dacht van, oké, ik ben er toch bijna. Ik ga wel zien of ik het nog nodig heb, maar ik dacht, als ik nu al steken heb, dan... Ik ga gewoon niet dat barretje eten, gewoon blijven doorpushen, blijven gaan. En ik was echt wel mijn tempo aan het lopen, ik was echt nog wel content met hoe dat ging. En dan, ja, die finish, die kwam maar niet. Blijkbaar, ik had mijn mama ook compleet gemist en dan waren er zo nog wat hobbels en zo. Maar ik moet zeggen, de laatste kilometer na zo dat kutveld ging op zich wel nog redelijk vlot. Daar kon ik nog wel redelijk goed tempo lopen en ja, gewoon doorgelopen tot aan de finish. En uiteindelijk kwamen we weer over die timingmat. Holy fuck, hoe lang duurt die laatste kilometer? En dan stoppen we, 19,5 kilometer was het, 19,6 gelijk dat op de route stond op mijn Garmin. 19,6 kilometer
pure hel, puur afzien. Allee, pure hel. Ik heb wel genoten, maar het was wel afzien. Eigenlijk best nog een goed gevoel. Ik heb mezelf goed kunnen pushen. Ik heb mezelf niet helemaal tot het gaatje gelopen. Het is niet dat ik nog gesprint heb tot het einde, want ik dacht, ja, waarom zou je u nu al uit pushen? Het hoofddoel is pas de marathon en anders ga ik misschien nog langer moeten recupereren en afzien. Ik moet nog trainingen doen. Gewoon steady mijn tempo gelopen. Wel afgezien, hard. Allee, afgezien, maar genoeg afgezien dat ik niet meer naar huis zou kunnen lopen. Dus wel redelijk content van hoe dat is gegaan. Uiteindelijk blijkt dat ik 5 minuten 15 per kilometer gemiddeld heb gelopen. 1 uur 45, dus wel redelijk de tijd dat ik in mijn ogen had. 5 minuutjes trager, afhankelijk van, ja, als ik zie hoe dat parcours was, dat was veel lastiger dan een halve marathon op de weg waarin dat gewoon steady je tempo kunt lopen. Want hier zit je wel telkens zo met, je moet op die rechte stukken weer versnellen. En op de stukken offroad moet je echt wel pushen om gewoon een deftig tempo te lopen. Dus dat was wel pittig, maar redelijk content van hoe dat is gegaan. En uiteindelijk ben ik dan nog 33ste van de 163 deelnemers geworden. Dus ik ben echt nog wel redelijk content met hoe dat is gegaan. Ik snap niet hoe dat mensen daar in de 4 minuten per kilometer lopen. Crazy. Dat geeft me wel vertrouwen richting de marathon. Nu gewoon nog 2 weken. Deze week eigenlijk en volgende week gewoon nog wat mijn werk doen wat dat nodig is. En dan de week daarna is basically taperen naar de marathon. En ik hoop dat alles goed gaat gaan. Ik ga mijn Nike Air Zoom Next Percent Fly Ease aandoen. Omdat ik weet dat dat mij een beetje vooral mentale boost ook gaat geven. Ik probeer nu mijn intervaltraining daarin ook te doen. Omdat ik dan, ja, toch een beter gevoel heb van aan welke tempo's en zo ik moet lopen. Dus mijn hartslagmeter is bijna aan het einde van zijn leven toe. Dus Garmin, als je dit ziet, sponsor mij een nieuwe hartslagband voor de marathon. Want het is echt een pittige. Ja, het is wel tijd voor een keer een nieuwe. Op zich heb ik er wel vertrouwen in dat ik de marathon in 3 uur en een half ga moeten doen. Als ik kijk naar mijn geschatte tijd, want op mijn Garmin kan ik zien wat dan mijn horloge schat dat ik ga kunnen lopen. Het schat voor de volledige marathon 3 uur 33 minuten en 53 seconden. Maar hij schatte voor de 10 kilometer schat hij 43:50 in. En ik heb iets sneller gelopen, denk ik, op de trail 10 kilometer. Dus ik denk op een wegmarathon dat misschien toch die 3 uur en half gaat nipt worden. Maar ik denk op een goede dag, als ik goed mijn carbs inneem, goed taper, goed uitrust en gewoon niet te zot toe, meegaan met de groep. En ik denk als ik mentaal met de groep op de marathon mee kan, dat dat wel moet lukken, 3 uur en half. En het gaat gewoon pushen zijn, het gaat afzien zijn, dat weet ik. Maar afzien doet iedereen. Ja, de eerste 30 kilometer zien we wel. Als ik mij goed voel, loop ik dan ook wel wat sneller. Maar ik ga sowieso als doel zetten, de eerste 30 kilometer loop ik sowieso met de pacergroep van 3 uur 30. Dat moet me sowieso wel lukken. Ik begin het koud te krijgen. Tijd om de video af te sluiten. Super goede wedstrijd. Heel leuk gedaan. Dikke shout-out naar Sportaround. En ja, is echt leuk. En nu is het gewoon in de laatste rechte lijn richting de marathon. Vandaag nog een training. Maar dat zien jullie in de vlog over een paar dagen. Sorry dat de vlog zou achterlopen. Ik doe echt mijn best. Ik heb het gewoon super druk. En ik hoop dat jullie dat ook begrijpen. Dus merci aan iedereen. Like en abonneer als je dat nu niet hebt gedaan. We gaan er nog een mooie tijd van maken richting de marathon. En dan blijven we zo verder gaan. Ciao, ciao. Ah ja. En zoals ik altijd zeg, ciao. Kus.